kijken natuurlijk eruit ophalen. Het zal wel een toffe worden, denk ik ook. Maar dan wil ik eerst nog even een medley voor onze toppers aankondigen. Het feest kan beginnen, want wij zijn dingen. Waar is mijn feest? Wie wijst de neus? Is het een nog uit de dingen? La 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 la. In onze lemmen als ik naar het feestje ga. Kroost! Wat is kroost? Het is een lekkere boswandeling. Kroost! Knusterhooiers en knusterhooierinnetjes. Ik heet u van harte welkom op deze boerenbruiloft. De bruid is Petronella, de nachtegaal, de bruidegom, Bertus, de vlierenfluiter. Voor mij had het helemaal niet gehoord. Nou Bertus, dat vind ik niet leuk dat je dat nou weer zegt. Dit is toch een bekroning op onze relatie? DJ Muziek. Dan zou ik nu toch willen overgaan tot het sluiten van het huwelijk. Zijn er nog bezwaren? Petronellake, hoort de betoot. Weet jij wel zeker dat jij met hem wilt trouwen? Jawel. Met die vlierenfluiter die elke keer zegt van, mijn hoeft dat niet. Ja Petra, ik voel me echt slachtoffer van zinloos geweld. Petronella, de nachtegaal. Neemt jij Bertus, de vlierenfluiter? Wat is daarop uw antwoord, Petronella? Ja, natuurlijk wil ik met mijn bondstammen trouwen. Neemt gij, Petronella, tot je wettige echtgenote, wat is uw antwoord? Ik word zenuwachtig. Wat moet ik dan zeggen, ja? Het is best wel een beetje moeilijk. Er zit veel liefde. Maar vooruit, ik zeg ja. Uiteraard, maar poepie. Ben ik geweest, Bertus. Dan verklaar ik jullie nu officieel tot man en vrouw. Bertus en Petronella, je zijn net getrouwd door Arnoldus de Kersboer. Hoe lang was de verlovingsperiode? Dat was niet zo lang deze keer. Volgens mij was het maar 4 weken. Al 32 jaar, bijna 33. Doe het anders. En nu nog een keer maar echt. En vannacht de huwelijksnacht? Ik denk het niet, net als anders gewoon slapen. Waarvoor ben je daar getrouwd? Hey jongens, de ouders hebben pauze. Vond je een leuk feest tot nu toe? Zeker, te zeggen. Ik had het allang niet verwacht dat het zo mooi zou zijn. Ik had wat mindere bedenkingen bij. Maar het valt me echt heel mooi, heel erg mee en heel veel publiek. Dat scheelt veel.
En de rest van de avond? Dat wordt gewoon feesten, dak eraf. Een goed fout feestje wordt het.